Kijk eens, carnaval in Maaseik. Boeit ons. Ik zie weer de vloeienkoning, Wil. Ja, hij is weer door, hè. Ja. Hij is groot aanwezig dit jaar. En dit is een man die Europees bekend is omwille van die stilstaande beelden. De Kenstad was heel dik in Handelsstratenzeus. En die heeft dus dit jaar als thema de vloeienkoning gepakt. Want hij is helemaal niet van Maaseik. Maar hij vond dat beeld zo prachtig en hij heeft dat dit jaar als zijn thema. En voor hem loopt Radio Han. Dat is Johan van Radio LRM. Onze lokale vastenavondsradio hier vandaag. En die is ook heel blij voor ons dat de koning komt, want hij loopt toch met zijn foto rond. We zien een heel speciaal korps uit Kerkrooy. Het Show- en Jaloeziekorps. Joodjek, die kunnen ook zingen. Die hebben wel eens de Slagerparade gewonnen van Kerkrooy. Ja, en al die jaloezieën die maken toch geluid. Hey, leave them alone. Take only pictures. Een rondleiding, Freddy. Ja, hij verkept natuurlijk zijn stad enorm. Het zijn de molemenkes die doen ieder jaar met in onze stoet. En we worden hier gefotografeerd. Ik denk door allemaal Japanse dames die geweldig met Canon toestellen rondlopen. Want die toeristen moeten allemaal naar Maaseik komen. Inderdaad, zij promoten Maaseik en ons beelden. Het is nogal eens in deze stoet geweest. Er is heel veel te zien in Maaseik, maar dan moet je met alvaste niet nog komen kijken, dat moet je een langere keer doen. Kijk eens, nog meer toeristen. Hè? Ja, er is in Maaseik een geweldige gidsenbond. En hij splitst zich natuurlijk op en daardoor trekken er verschillende groepen rondom Maaseik. Hij is weer een. Allemaal zeer geïnteresseerde mensen, dat zie je. In het Engels is de rondleiding. Ja. Heel de wereld komt naar Maaseik. They are very famous in the Maaseik. Take a picture, please. Very expensive pictures. Volgens mij weer een wereldberoemd vandaag. With monuments, also fossils. But we gaan dit eerder over de fossielen. Dan die redelijk technical property. Hollandse Er zijn zelfs Hollanders die komen. toeristen ook nog. Hup, Holland, hup! Hup, Holland, hup! Luister eens. Ja, ik heb hem gehuurd, dankjewel. De volgende Einzelganger. De beeldhouwer. Weer zo'n standbeeld voor in de binnenstad, in de winkelstraat. Ja, en weer dat dubbel thema. Hè. Hij is beeldhouwer, hij maakt het beeld, maar hij houdt ook op dat beeld. En het beeld ziet ook verschrikkelijk dreuvig uit. Eigenlijk mishandeling van het beeld. Ja. Maar het is wel heel origineel. En het zijn weer jong gasten en dat vind ik wel heel leuk.